De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u Christus. Die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: wees niet bevreesd, kleine kudde. Het heeft uw Vader behaagd u het koninkrijk te schenken. Verkoopt uw bezittingen en geeft aalmoezen. Verschaft u beurzen die niet verslijten. En verwerft een onuitputtelijke schat in de hemel, waar geen dief komt en geen mot hem bederft. Waar uw schat is, daar zal ook uw hart zijn. Houd uw lendenen omgord en de lampen brandend. Gedraagt u als mensen die wachten op de terugkomst van hun Heer, die naar de bruiloft is, om als hij aankomt en klopt, hem aanstonds open te doen. Gelukkig de dienaars die de Heer bij zijn komst wakende zal vinden. Voorwaar ik zeg u, hij zal zich omgorden en hij zal hen aan tafel nodigen en langs hen gaan om te bedienen. Al komt hij ook in de tweede of de derde nacht waken, gelukkig die dienaars die hij zo aantreft. Begrijp dit wel, als de eigenaar van het huis wist op welk uur de dief zou komen, zou hij niet laten inbreken in zijn huis. Wees ook gij bereid, omdat de mensenzoon komt op het uur waarop je het niet verwacht. Petrus vroeg hem nu: Heer, bedoelt je deze gelijkenis voor ons of voor iedereen? De Heer sprak: wie zou die trouwe en verstandige beheerder wel zijn, die de Heer over zijn dienstvolk zal aanstellen, om hun op de gestelde tijd hun rantsoen koren te geven? Gelukkig de knecht, die de Heer bij zijn aankomst daarmee bezig vindt. Waarlijk, ik zeg u, hij zal hem aanstellen voor alles wat hij bezit. Maar zegt die knecht bij zichzelf: mijn Heer blijft nog wel een poosje weg, en begint hij de knecht en dienstmeisjes te slaan, en gaat hij zich te buiten aan spijs en drank, dan zal de Heer van die knecht komen op een dag dat hij hem niet verwacht, en op een uur dat hij niet kent. En hij zal hem met het zwaard straffen, en hij zal hem zo het lot doen ondergaan van de ontrouwen. De knecht, die de wil van zijn Heer kende, maar geen beschikkingen trof, noch handelde volgens diens wil, zal zwaar getuchtigd worden. Wie echter in onwetendheid dingen heeft gedaan die tuchtiging verdienen, zal slechts licht gestraft worden. Van ieder aan wie veel is gegeven, zal veel worden geëist. En van hem aan wie veel is toevertrouwd, zal des te meer worden gevraagd. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wees ook gij bereid. Waarop moet ik me dan voorbereiden? Op de wederkomst van Jezus Christus. Maar wanneer komt hij dan? Op het eind der tijden. Dag nog uur is bekend. Gevoelsmatig ben je geneigd om dan te zeggen: dat duurt nog wel even. Hij is al 2000 jaar komende. Het zou zomaar kunnen zijn dat Christus vandaag al komt. Of morgen. Of overmorgen. Hij komt immers ook als ik zelf dit aardse leven verlaat. Opga naar het eeuwig leven. Zie ik daar naar uit? Bereid ik me daarop voor? God reikt ons hulpmiddelen, ons leven lang. De Eucharistie, het sacrament van de biecht, de naastenliefde,
Ons christelijk leven moet meer en meer inhoud krijgen. Deugdzaamheid mag hoog in het vaandel staan. God helpt ons met zijn genade om daarin te groeien. Geen gemakkelijke weg. Een smalle weg, een steile weg. Zeker ook als onderweg het lijden ons treft. In andermans leven, waarmee wij geconfronteerd worden, of in eigen leven. God helpt ons opdat wij bereid zijn, ons voorbereiden op die wederkomst van Christus. En wij mogen vol vertrouwen door het leven gaan, in feite ook zelfs uit het leven gaan. Over ons leven zal geoordeeld worden naar goed en naar kwaad. Het evangelie van vandaag maakt dat duidelijk. Misschien moet je zelf zeggen, als wij staan in het licht van God, zullen we oordelen over onszelf. Dat wil zeggen, we zullen ogenblikkelijk zien waarin wij gehoorzaam zijn geweest aan Gods wil, maar ook waarin we niet gehoorzaam zijn geweest aan Gods wil, gezondigd hebben. Misschien zijn we heilig genoeg om het eeuwig leven ogenblikkelijk in ontvangst te mogen nemen. Misschien zijn we nog niet heilig genoeg. Dan is er het vagevuur, de loutering van de ziel. De verdere voorbereiding van de ziel op de toegang tot de hemelse gelukzaligheid. Een pijnlijk proces, ongetwijfeld. Maar zoals de heilige Franciscus van Sales gezegd heeft, tegelijkertijd ook een vreugdevol gebeuren. Immers, de ziel die lijdt, omdat ze nog niet ten volle bij God mag zijn, kent ook vreugde, omdat ze weet gered te zijn. Haar groei is alleen maar zuiverder en zuiverder worden. Er zal nooit meer een zonde toegevoegd kunnen worden. Voor hen die volharden in het niet vervullen van Gods wil, in God willens en wetens buiten de deur te houden, tot de laatste snik toe, en zich niet bekeren, staat de hel te wachten, de eeuwige verdoemenis. Laten wij gebruik maken van de genade die God ons schenkt, om te groeien in het geloof, om het eeuwig leven te mogen bereiken. En laten we ook bidden voor de mensen, opdat ze zich bekeren. De Fatima heeft Maria gezegd, velen komen in de hel, omdat niemand voor ze bidt. Laten we die woorden ter harte nemen. Amen.